de containers van de MSC Zoe die overboord sloegen, die moeten nu geborgen worden. En bij dat bergen deden we echt deze hele bijzondere vondst. Waarom is het zo bijzonder? Het is waarschijnlijk het oudste zeevarende schip wat we ooit hebben gevonden. 5 eeuwen oud, uit ongeveer 1540. Zo'n vondst deden we nog niet eerder, dus echt heel bijzonder. Een lichtpuntje toch na wat we misschien wel een ramp kunnen noemen. Zeker, hè? Het is echt, daarom zeg ik ook, het is een geluk bij een ongeluk. Hè? Vreselijk wat er met die containers is gebeurd. Vreselijk ook wat dat heeft aangericht op veel stranden in de natuur. Maar desalniettemin is dit wel een hele prachtige vondst van grote waarde voor onze geschiedschrijving. Waar werd het schip voor gebruikt? Voor handel, waarschijnlijk tussen Gdansk en Antwerpen. En het onderste deel van de lading bestond uit koperen platen. Die ziet u hier achter me. Koper is heel zwaar, dus dat was een fijn ballastmateriaal om het schip te stabiliseren. En u hebt een stuk koper in uw hand. Wat is dit? Ja, dit is een deel van een verpakking van rechthoekige koperen platen. En hier staat een stempel op. Je kan het hier zien. Dit is een drietand. En toen ik foto's te zien kreeg van deze merktekens, herkende ik hierin gelijk het huismerk van de Fugger-familie. Een belangrijke Zuid-Duitse handelsfamilie. Die vooral in de koperhandel actief was in het begin van de 16e eeuw. Dus dat gaf al direct aan dat we hier met een hele vroege en bijzondere vondst te maken hebben. Waar werd het voor gebruikt? Dit soort koper was heel goed smeedbaar, dus je kon het met de hamer vervormen en er bijvoorbeeld kookketels van maken. Maar rond die tijd werden ook voor het eerst koperen munten geslagen in Nederland. En het kan heel goed dat deze platen daar ook voor werden gebruikt. We hebben een aantal vroege koperen munten geanalyseerd, chemisch geanalyseerd in het Rijksmuseum. En die komen qua samenstelling precies overeen met de platen uit dit wrak. Dus het kan heel goed dat die platen aan de munt werden geleverd in Antwerpen om daar kopermunten uit te slaan. We hopen dat er nog veel meer ligt van het wrak. Dat we wat meer kunnen vertellen over hoe dit soort schepen in elkaar zat. Want we hebben nu alleen nog maar bewijzen voor de bodem. En niet voor hoe de zijkanten en de voorsteven, achtersteven in elkaar zat. En we hopen natuurlijk dat er nog meer lading ligt. Dat net zo interessant is als dit. Nou, de verwachting, omdat het hout in zo'n perfecte staat naar boven is gekomen en een hele grote hoeveelheid koper, is dat het koper heeft het hout goed bewaard, beschermd tegen de paalworm en tegen stroming en erosie. Dat er nog een aanzienlijk deel van de onderkant van het schip zal liggen, met de bijbehorende lading. Dit willen we gaan vaststellen of dit er ook echt nog ligt. En dan willen we gaan kijken, wat ligt er nou precies? Hoe ziet zo'n onderzoek eruit? Wij gaan hier duikend onderzoek uitvoeren, dus we gaan met een groep duikers daar naartoe met een onderzoeksschip. En we gaan onder water de hele vindplaats documenteren met film, video, opmeten. We gaan monsters nemen, zodat we precies kunnen vaststellen waar dit allemaal vandaan komt.